Oh, oh, oh. Het is een zombie horde hier. Oh my god. Guys, guys. Even rustig aan, alsjeblieft. Oh, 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 oh. Nee, hier ben ik niet tegen opgewassen. Hier ben ik niet tegen opgewassen. Hey, kijkers van Kickskims. Ik jullie kijken naar deze gloednieuwe aflevering van Mold Wars. Vandaag ben ik even niet met Peter. Vandaag ben ik alleen. Volgende week gaan wij weer gewoon weer aan de slag met Peter. We gaan nou even naar buiten. We hebben een soort eilandje. En Peter die was bezig met wat eten verzamelen. Of in ieder geval een... boerderijtje maken. Nou is dat niet echt snel gegroeid, omdat we ook niet online zijn geweest. Maar dat gaat nu wel... Kijk eens aan, ik zag het spontaan groeien. Wij gaan heel even ons huisje een beetje uitbreiden. We hebben hier natuurlijk een boerderijtje, het ziet er allemaal niet zo mooi uit. Ik denk dat we hier ook een beetje gewoon gras gaan storten voor die beestjes. Dat is natuurlijk toch wat fijner voor ze. En we gaan heel even kijken of we hier een tweede verdieping op het roze huis kunnen zetten. En misschien wat meer detail kunnen toevoegen. We moeten namelijk een stadje hebben. We moeten namelijk, we zijn nu, Peter en ik zijn er nu met z'n tweeën. Eigenlijk moeten Peter en ik ook een eigen huis hebben, vind ik. En er komen natuurlijk invites aan. En we hebben iemand nodig die de mods kent, die deze game kent, die ons op weg kan helpen. En dan kan ik wel een beetje zorgen dat het er een beetje netjes uitziet. Eens even kijken wat voor spullen we allemaal hebben. Want zelf heb ik niet zo gek veel. Ik heb wat tools, maar ook qua armor zijn we niet heel erg goed bezet. We hebben wel wat hout. Dirt, die kan ik wel alvast plaatsen onder de schapen. Dan zijn die in ieder geval al lekker op een pad. Ik zag wel dat we koper hadden. En van koper kunnen we armor maken. Dus dat ga ik denk ik doen. Dan lopen we netjes in het koper. Shinen. Nou, hier ligt al gras. Dus een beetje triest om dat weg te halen. Maar we gaan gewoon al even hier zo in dit hoekje beginnen. Schaap, alsjeblieft, loop niet de kuil in. Want dan kan ik weer niks plaatsen. En daar worden we allemaal heel verdrietig van. Zo. En wat ik dan ook wil doen, puur omdat het er dan mooi uitziet, omdat het er schattig uitziet, wil ik eigenlijk ook een soort van watertje maken. En misschien zelfs een stalletje voor ze. Dat het gewoon lijkt alsof we echt een vredelievend boerderijtje hebben. Want naast dat we natuurlijk moeten gaan strijden tegen de andere teams, mag het er ook best wel mooi... Schaap. Zie je, ze trekken al naar het gras toe. Mag het er natuurlijk ook wel gewoon netjes uitzien. Dat is ook helemaal niet verkeerd. We hebben alleen geen dirt meer. Dus ik denk dat ik dat... even kijken waar ik dat ga weghalen. Ik ga dat denk ik daar wegsnoepen. Hier ligt genoeg. Dit is ook allemaal koper. Wauw. Ik denk dat we gewoon een full koperen armor kunnen maken. Zo. Kom maar hier met die dirt. Ik heb nou wel 8 dirtblokjes nog. Maar dat is natuurlijk nooit genoeg. Ik weet niet waarom ik er zo weinig heb gepakt. Geen idee. Maar we gaan gewoon even verder. We hebben er nog 4. Dan hebben we dit stukje. Kijk. Goed, dan hebben we er nog 1, 2, 3, 4, 20 nodig. Damn. Damn, damn, damn. 24 dirt. Meer dan genoeg. Ik zie dat ik ook weer honger begin te krijgen. Het eten groeit niet heel erg snel. En ik heb ook geen bone meal. Dus het moet even avond worden. Dan kunnen we wat skeletons killen. Of we moeten een schaap overmorden. Maar ja, dat willen we natuurlijk ook niet doen. Maar wat ik wel kan doen is natuurlijk wat... Nee, want daar heb ik wiet voor nodig. En het eten groeit niet snel genoeg. Dus anders kan ik even nieuwe schaapjes fixen. Maar dat wordt hem dan ook nog niet. Gaan we heel even aan de kant. Allebei. Allebei. Ja, Kijk, jullie lopen nou lekker op een stukje gras. Komt er een kip? Helaas. Oh, het gaat al avond worden zo te zien. Even kijken, want deze bomen moet ik hebben. Dat zijn de roze bomen. Maar het wordt avond, dus ik denk dat ik eerst even ga slapen. Ik weet niet of dat nu al kan. Staat een schaap naar binnen te kijken? Ik denk het wel. Is het licht geworden? Zo te zien wel. Goed, dan gaan we even op reis naar die bomen. Peter heeft hier overduidelijk al een keer de onderkant van de boom weggehakt. Maar de bovenkant niet. Misschien dat bijvoorbeeld Marnik, die heeft natuurlijk toch een beetje... Met zijn L-pinkies op Mindtopia. Iets met roze. Dus misschien dat ik dan tegen hem kan zeggen van... Hey, ik gun jou wat van dat roze hout. Maar dan moet je mij natuurlijk eventjes met rust laten de eerste paar weken. Wie weet doet hij dat wel gewoon. Hout loopt wel ver door hoor. Dat vind ik altijd vervelend. Dan moet je die halve... Zo. Dan moeten we weer naar beneden. Dan gaan we van één stapeltje gewoon even van die stairs maken. Dan maken we hier nog even slabs van. We gaan eventjes... hier zo. De rand weghakken. Eén zo. En dan... Zo. Zo.
Zo. Oh, nee, dit was dan weer niet de bedoeling. Dit ziet er toch cute uit. Ja, vind ik ook hoor, vind ik ook. En dan... Auw, oh nee, ik moet nu echt wat eten, maar dit is op. Oh shit. Ik ga gewoon keihard sterven hier, denk ik. Oh, ik ga even al mijn spullen in een kistje doen, want dit wordt helemaal niks. Ja, misschien voor even dan, dan sterven we in ieder geval niet. Zo, nou, het is niet ideaal. Ik heb in ieder geval rot een flesje gegeten. We gaan wel even het hekje over. Ik zeg hekkie, ja hekkie. Zo. Nou! Leer Minecraft spelen, Kevin Domes. Ja, bè. Volgens mij is er gras aan het ontstaan. Ik hoor de hele tijd grasgeluidjes in ieder geval. Wat we hier kunnen doen is, denk ik... hoe kunnen we dit het beste doen? Kan ik... Ja, zo. Zo kan ik wel aanleggen. Dan ligt er allemaal hout hieronder. Of stenen. Dat maakt me allemaal niet zo heel veel uit. Als het... Schapen! Wegwezen nou! Hup! Kijk, als het maar mooi is. Een ei! Jongens, daar komt hij, de kip! Spijtig. Kijk eens aan, wat is dit prachtig zeg. Dan moeten we alleen dus hier nog ook wood voor hebben, ook fences. En dan denk ik dat we hier tegen de dirt aan, dat we daar dus een soort van tuintje moeten gaan... Zijn dat die grasgeluiden, joh? Plan de campagne, even kijken of er nog saplings liggen. Denk niet, want ik heb dus blijkbaar daar één houtje laten hangen. Oh, jawel. We hebben hier een sapling. Die saplings die wil ik bewaren. Wat is dit? Koffiebonen. Oh, lekker. Kunnen we gewoon koffie zetten voor als er... Oh, als Marnik dan komt en we gaan zeg maar proberen om vrede te sluiten, dan kunnen we hem koffie aanbieden. Laat me alsjeblieft ook daarbij kunnen. Oh, nee, natuurlijk niet. Ah! Kan ik... Alsjeblieft! Hehe. Mystical Blue Flower. Kan ik die pakken? Oké. The Sky of Beginning. Wat ik voor nu moet doen, is heel even die skeletons killen, zodat we dus wat meer weeds kunnen krijgen. En met die weeds kunnen we dan weer meer schaapjes krijgen. En zo kunnen we dus aan vlees komen. En er komen natuurlijk ook weer meer zaden uit die we dus hier kunnen planten. Ik ga ook heel even kijken of ik gewoon sowieso wat meer zaden kan neerleggen. Want het duurt me allemaal een beetje te lang. Zo, gewoon een beetje gras meppen. De kippen kunnen we natuurlijk ook breeden. Oh, en die kan ik lokken met zaad. Dat betekent namelijk dat we twee kippen hebben. En als we die gewoon wat zaden geven, dan komt er een nieuw kipje bij. En kippenvlees, dat is op zich ook wel lekker om te hebben. We zijn er bijna. Ja, heel goed. Je luistert goed hoor, kipje. Ga maar kindjes maken. Oh, ho, ho, ho. Waar, oh, waar zullen de skeletons zijn? Ik zie hier heel veel rode stipjes. Oh, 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 oh. Juist. Oh ja, oh ja, oh ja. Oh, en een skeleton, yes. Oh shit, oh shit, oh shit. Ik ga je vermoord worden. Ik ga je vermoord worden. Nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Bij die roze straal, daar ben ik overleden. Super mannelijk, super heftig. Die roze straal. Waar die skeleton staat. En al die zombies en... Weet je wat, ik laat eerst die zombies gewoon een beetje komen. Ja, kom maar, jullie hebben hem al lang gezien. Juist. Oh! Oké, okay. Oh shit. Oké. Okay. Oh, oh, oh. Het is een zombie horde hier. Oh my god. Guys. Even rustig aan alsjeblieft. Oh, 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 oh. Nee, hier ben ik niet tegenop gewassen. Jongens, alsjeblieft. 1 voor 1. Ah! Ah! Oh, nee, mijn bel is kapot. Shit, nee, nu moet ik echt gaan redden. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Yo, later. Oh, hallo. Ah! Oh, ik heb alleen een zombie hart. Wat moet ik daarmee? Daar kan ik toch niks mee planten? Ja, maar... Oh, en ik heb ook mijn graf niet geopend. Oh, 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 oh. Ik heb die zombies wel weggelokt bij mijn graf, hopelijk. Ah.
Oké, okay, ik heb mijn zwaard terug. Bitches. Hua! Hua! Hie! Sle! Hua! Hie! Hua! Hie! Aira! Oké, we did it. We did it. Twee zombiehoofden, dus Peter heeft nu ook eindelijk een zombiehoofd. Daar zal hij super blij mee zijn, denk ik. En, string. En ik heb nog steeds dus geen bone meal. En die heb ik toch eigenlijk wel echt nodig. Zo, kijk eens aan. Jazeker. Jongens, jongens, jongens. Kijk eens al even. Oh, wat zien wij er mooi uit. Hup, Holland, hup. Here we go. We gaan richting... Er was daar een skeleton. Maar die is nou weer verdwenen, geloof ik. Misschien dat er daar skeletons zijn. Oh, nee. Dit is een... Au. Au. Oh, nee. Creepers, nee. Nee, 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 nee. Weet je wat? Ik ga wel slapen. Is goed. Oh. Nog steeds geen eten. Wat heb ik nou eigenlijk gedaan? Een beetje armor gemaakt? Dat is fucking... Wow. Ho, ho, ho. Tot de volgende keer.